En ik zie glas. Oké, en dit is de map Citadella. Er zijn 2 torens. Citadella. Dave, jij moet mij nu volgen, hè? We gaan mij volgen. En we gaan in een van die 2 torens klimmen. Is de map gemaakt van bomen? Nee. Dat. Daar moet je oprennen. Kijk, zie je dit? Dat is een hele toren. En daarin zitten zo'n goede spullen, joh. Hoe weet je dat? Ik zei Ion. Dave, waar ben jij? Waar ben jij? Nou. Lounge. Ja, kan dat niet. Night. Ja, het is /firewerk, ik doe het. Dave, kijk eens. Firewall. Nee, gewoon, ja, serieus, kijk, F-W, /FW, alleen kan jij niet. Je kunt alleen VIPs, VIP plus. Kijk Steve, wij gaan nu helemaal naar deze toren rennen. Oké. Die? En wacht op mij anders. Eerst even chest bakken. En dan, Het is saai om 30 seconden te wachten. ja, zo. Oké, mensen, jullie gaan dood met mijn boog. Ja, met boog. Geluiden hoor je leven nog straks ook niet meer. En voor dit spel is een Stone Axe al super goed. Diamond bestaat niet in het spel, goud wel. En even rennen. Bovenste kist. Nee, Dave, wacht, rennen naar die toren. Ja, zie je Dave. En jij vraagt je af waarom je altijd doodgaat. Ik ben al naar die toren aan het rennen hoor. Oké, ik ook. Ik volg jou. Ja, weet Kijk, ik heb ultra veel weten, waar is dit voor? Ik heb alleen een wars, wat heb ik daar nou weer? gewoon niks. Ja, iemand heeft onze plek al ingepikt wat wij wouden doen, Dave. Jammer. Kom in dit en Ik zit iemand te doden, ik zit iemand te doden, ik zit iemand te doden, ik zit iemand te doden. kom je helpen? Shit. Kom je helpen? Hij zegt een hek joh. Dik hè? Sla hem. Sla hem met je hand. Ga aan de kant. Doe mij dan niet? 2 keer. Hier, ik dood hem. Hier, ik heb nog dood. Pak mag de spullen, jee. Kijk, snel, ren op die trap. Op die trap rennen, Dave. Welke trap? Oh, Ja, hier. Jee, ik heb ook snijpzwaard, wacht even. Ik ook. Zo. Ik ga even eten, Dave. Heel even eten. Waar is een kompas voor? Weet niet, dan kan je zien waar mensen zijn. Hé, ik heb een knijpswoord 1. Ik ook. Krijg je ook uiteindelijk knijpwoord 2? Nee, dat is als je V plus bent ofzo. Moet je zo snel mogelijk op die stoel. Rent iemand om jou, grapje. Nee, dat is je leven. Je kan niet, als je goed jumpt, kan je helemaal naar beneden duwen. Yo, ik heb wel iemand gedood en vind ik best wel knap van mezelf. En normaal dood ik helemaal niemand op dit spel. Ja, want ik jou help, hè. Ja, dat is wel waar. Zo, hoe lang duurt deze toren niet? Ja, echt. Oké, we zijn er. Alle ik minuten, nog alle niet. minuten. Ik nog niet. Oké, Dave, oké. Ik ben er. Go. Hè? Oké, hier naartoe. Nee, heb ik al gepakt. Jij moet die andere weg nemen, Dave. Naar je andere kant. Oh nee, andere. Pak alles wat in de chest zit. Oh mijn god, ik heb zo'n goede spullen, hoor. Hier, deze kant. Ja, pak alles wat in de chest zit. En ren door naar het volgende toren. Niks aan. Ja, doe maar wel alvast aan. Ik heb spullen. Stone shit heb ik. Jij mag mijn... Oh, ik ben zo onverslaanbaar zo meteen. Stenen zwaard. Heb je? Ja. Weet je? Jongens, het stenen zwaard is zo goed. Jullie denken ze, ja, jullie zijn gewoon dikke noobs. En wij zijn geen noobs. Want ik heb nu al vol armor. Weet je? Ga voorzichtig hier naar beneden. Hoezo? Nee, we blijven hier gewoon boven in de toren. Dat alle mensen elkaar af gaan maken en dat wij als team enig... Er zijn nog wel 7 players. Kom, we gaan nu gewoon een beetje rond. Ik heb tenminste een helm. Ik heb een leren helm voor jou. Oh ja. Ik heb alles al, Dave. Wat heb ik? Zitten er nog meer kisten? Dave, kijk eens. Dit moet je doen. Weet je waarom? Zodat andere mensen als ze jou doodmaken, dan profiteren ze van niks. Gooi al je spullen van de berg af. Wat je niet... Nee, hou wel één shit van. Ik bedoel, wist je dat je kan craften? Je kan craften, hè? Nee. Weet je wat een blitzstar is? Nee. Dat is een star, dan kan je gewoon doodmaken. Ja, met een Blitzstar, wij moeten al deze chests doorlopen. Ik heb een keer een blitzstar gekregen en dan kon je een kit of zo kiezen of zo. Serieus? Ja. Ja, awesome. En toen had ik een vampire of zo gekozen. What the heck, hij lijkt bij mij. Nee, niet. Ja, dan. Er zijn nog meer. Kijk of er geen mensen daar beneden lopen. Maar er zitten er meer hier zitten toch gewoon spullen. Er zijn nog maar 7 mensen. Yes!
Hier zit een geheime... Speedbuff, ik ga heel snel even naar de andere toren toe. Hier is een geheime gang. Echt niet, Dave. Je zit gewoon niet zelf te plegen. Dit niet doen. Als je doodgaat. Ja, als je zo hard gaat rennen, krijg je wel echt. Hoe kom ik aan die speedboost? Zit hier of zo boven een... Oké, er komt hier iemand naar beneden. Ga naar die andere toren, ren. Help me, help me. toren. Oh, die. Ja, ik zie hier iemand beneden. Iemand is de toren op aan het rennen. Shiften, shiften. Deze toren? Ja. Shiften, shiften, shift. Shiften naar mij toe lopen. Zie je hem, iemand? Ja. Oké. Allebei slaan, hè. Om de beurt. Oké, hou je ding in je hand. En... Sla. Oh nee, weg. Is hij dood? Oh, nee, Dave, heb je hem doodgemaakt? Ja. Lekker. Moet in één zwaard. Heb ik daar nog weer gehad? Niks. Ik heb nog eens geen leggings. En ik heb heel veel vissen. Heb jij eten? Ik heb heel veel eten voor jou. Ik heb best wel veel eten. Hè? Ik heb een crafting bench nodig. Hier. De blitzak en nee. Hier, die eten. Holy man, je hebt echt veel eten. Nee, die rest mag je houden. De blitzak wordt even 13 seconden vrijgelaten. Dave, jij moet die... Oké, Dave. Wij beginnen allemaal in deze toren als de blitzak. De blitzak kan... Hier, de blitz survival. Oh nee, zometeen over een paar seconden. Dan wordt iedereen bij elkaar gezet, hè? Nee. Ja, echt wel. Nee. En we gaan elkaar niet doden, alleen andere mensen. Dood hem, allebei op hem. Waarom kan ik elkaar niet doden? Oh ja, nog 5 seconden. Oké, ga weg. Oké, eten. Oh ja, goed zo. Snel. Ja, vecht. Ik zie blokjes dan. Tadaa. Niet mij. Oké, wacht. Niet elkaar doden. Maar wacht, eerst alle hartjes elkaar hebben. Ik heb een achievement. We moeten eerst alle hartjes elkaar hebben, oké? Wacht. Holy man, wat heb ik allemaal zeg. We moeten eerst allebei alle hartjes hebben, oké? Kijk dan wat ik allemaal heb. Ja, oké. Eerst zie je eens wat ik heb. Oké, eerst allebei alle hartjes en alle vleesjes. Gaan we... Ja, ik heb 13 devices. Oké, 3. Nee. Wacht. Ga allemaal in een puntje staan. Bij 3. 2, 1. Nee, wacht, niet elkaar slaan, wou ik zeggen, Dave. Huh? Nee. Wat bedoel je? Als we elkaar niet hadden geslagen, hadden we allebei gewonnen. En dan kreeg jij ook meer punten dan je nu hebt. Nee, Dave, waarom deed je dat? Oké, kom, we gaan nu winter. Nee, we gaan nu oh ja, doen. Het wordt een extra lange aflevering. Lobby 1. Wacht, /friend. Mensen, wij zijn nog steeds aan het opnemen en we gaan nu... En hoe? Oh, /friend @tompoesje. Tompoesje. En moet slash? Oh, /tompoesje 7. Nee, Tompoes. Oh. Vriend. Dave Bush 32. Je moet accept doen. /friend accept. Even gezien. Vriend. Accept. Even 32. Dave Bush 32. Oké, nu moet je iedereen zichtbaar maken. Oh, ik zie hem nog. Ja, daar zijn vrienden voor. Oké, cool. Wat gaan we doen? TNT'en? Ja. Zoek even. Hier, 5 Oké. Allemaal, zo klik. Ben je? Ja. Deze is leuk. Dit is een van de allerleukste. Ik vind die kleine, hele kleine met heel veel lagen het leukst. Nee, ja, dat is het leukst, want dan kan je zo door blijven. Maar die zag ik net, hè. Maar we zijn nog steeds aan het opnemen. Dit is een lekker minigame aflevering. Zometeen gaan we ook nog. Welke minigame zullen we zo meteen gaan doen? Jullie moeten in de chat zeggen als jullie nog een hele leuke server weten. Waar je fantastische spellen hebt. Iedereen loopt door je. Oké, ik ga... Ja, ik ben nu helemaal er is nu iemand naar beneden getikt. En jij? Nee, ik niet. Hij lijkt bij mij, ja. Dit is niet leuk, Dave. Hij lijkt bij mij als een gek. Maar niet. Ja, ik ga stoppen, Dave.
Nee, wacht even. Ja, nee, ik zo. Maar Dave, dit is toch niet meer leuk? Als jij alleen maar lag hebt, zou je dan ook door blijven gaan? Ja, oh, kijk mij dan. Nee Dave, ik ga Ik ben nog steeds op de eerste. Nee, ja, lekker zielig. Ben je naar beneden gevallen? Ja, ik lach. Ga geen lekker voor me springen. Ja, dat is ook prima. Nu doet hij het wel goed. Ben je nog levend? Wow, ik zit nu gewoon te lopen. Hey, jongens, lopen is het allerbeste op dit spel, hè. Lopen heb je meer controle over alles wat je doet. En ik ben nu helemaal naar beneden gevallen. Ik ben nu op de laatste laag. Ik ga rijtjes lopen. Ik lek een beetje. Nee, Dave, joh, komt er achter. Die vind ik echt niet leuk. Ik heb denk ik val heel hard aanstaan. Ja, ja. Oh. Haha. Ja. Dave, ik ga niet met opnemen. Lekker poepen jij hoor. Ik ben nog in de game zelfs, hè. Dat is echt snoer. Dat hij. Ik word de hele tijd alleen maar de mensen gedaan en voor me zitten. Ja, oké, dat was wel zielig. Echt, iemand ging voor me rennen, sowieso. Ik had even op minder ver. Oké, we gaan nog een potje doen, YOLO. Ik wil dit nog vinden. Maar, yo, bij mij, wat staat hier? Jeetje. Kan die niet eens aan? Nee, maximale frames per second, graphics fast, particles decreased. Hier, dat is het allersnelst. Zo, dit is het allersnelst. Echt niet als je het op Smooth lighting off, toch? Ja. Wat is smooth lighting eigenlijk? En als je nog op minst ver zit. Kom in 1-2 hier, 1-2. Welke kant? Oh daar, hi Dave. Ik wil fijn dat je 1-2. Go. Dus dit is lievelings. Nee, toch eigenlijk niet aan. Maar dat is niet aan dat ik dat doe. Ik kan niks meer doen. Oké, dit is wel de allerleukste. Oh, 12 is wel veel te veel eigenlijk hoor. Nee. Eigenlijk moet je één laag jezelf één laag laten vallen. Ik ga rijtjes lopen sowieso. Nee, niet expres één laten vallen, dat is niet leuk. Oh, nu is helemaal leeg. Maar ik ben. Er is meer mensen dan beneden geweest. Oké, binnen 2 seconden is er echt iemand dood. Hoi. Leef jij nog op de eerste laag? Ja. Oh. Ook. Ja. Ik ben echt broken. Nee. Oh. Nee. Oh. Nee, zit je nog op de eerste laag? Ja. Met geen andere. Nee, ik zit op de derde. Nee, ik zit op de vierde laag. Echt zielig. Die dubbel jump die verpest alles voor mij, hè. Kijk dan even, ik ben nog de enige op deze laag. Nee, ik ga niet kijken. Ik heb jouw beeldscherm ook net gekeken, maar... Oh, er is nog wel één iemand in deze laag. Oh, kijk mij dan, Dave. Ik heb echt skills, respect voor mijzelf. Oh, nee, ik ben 3 lagen naar beneden gevallen. Dat heb ik zo vaak gehad, dat is echt zielig. Er is één iemand nog helemaal... Ik heb ook nee. Dit was als de eerste laag, iemand was op de laatste laag, was finale ronde. Beetje zielig, hè? Ik viel op de en toen viel ik meteen op de volgende wereld af. Was ik helemaal af. Oh, wow. Weet je wat fijn is aan deze wereld? Dat je zoveel ontiegelijk laag hebt, hè? Ja, Ik kan heel goed in zijn zijkantjes gebruiken, Dave. Ik ben heel goed in de zijkanten rennen. Yo, er zijn nog 9 mensen. Jij rent onder mij, hè? oh, ik ben het enige geweest laag. Ga ik lekker niet sprinten, hoor. Joh, natuurlijk moet je niet sprinten, dat is nooit goed. Rennen heb je meer controle. Ik zou wel altijd springen, zodat je meer blokjes overhoudt. Ja, onder jou is er nog 1 laag. En ik ben heel naar beneden gevallen. Wow. Nee! Ah, oké, ik hoop dat je gaat winnen. Ja, maar er is iemand nog op de 2 laag, hè? Kijk dan. Oké, ik ga nog een potje doen. Ik ook. We hebben nog een kwartier. We hebben net... Oké, lobby 1. Je zit nu lekker aan lobby 1. Jij bent ook in lobby 1, hè? Nee, ik ben niet in lobby 1. Ja. Oh, daar heeft 18. Ga jij daar kijken? Ik ga hier kijken. Wow! Ja, oké, mijn computer loopt vast. Oh nee! Kom erin.
Oké. Nee, even één. Nee, Dave, niet doen. Deze map is ook leuk. Nee, Dave, ga eruit. Wow. Omdat jij de hele tijd zit nu op te nemen. Oké, dan stop ik hem, hè. Oké, we zijn zo weer. Nee, geen. Dan toch wel een pixel. Het is maar een grapje hoor. Dave, dat was geen grapje. Jij zit niet in TNT lobby 1. Kijk dan. Oh, ik kan je gewoon dik al snappen. Yo, kijk waar ik ben. Waar ben je ingewend? Chill. Dit is deze manier van, hoe heet dat? Van TNT-ren. Ik ga kijken of ik er een zie. TNT-ren met 12 mensen, hè? Oké. Lobby 1 toch? Lobby 1. Waar ben je dan? Oh, hier. 12 mensen. Hier, de 1-1. Wacht. Hij zit er ook in. 5, 6, 8, 10, 9, 10, 11, 12. Surinaamse kip! Hij is kip! Oh, heilige monster! Oh, heilige monster! Nee, ja. Hoi mensen. Oh, heilige monster! Wij zijn aan het opnemen. Nee, heilige monstertje! Ik ben aan het opnemen. Hij maakt die tanden. Oh, dit tanden! Dat kan toch helemaal niet? Nee, een creeper. Ik ben aan het opnemen en ik vind... Ik zou snel rennen! Nee, niet doen. Ik ga stilstaan. Oké, wacht. Iedereen rent nu weg. Oh, wacht. Iedereen staat stil in het midden zowat. Oh, we zijn er nu begonnen. Oh, nee. Ja, dit is echt zielig. Ik ben op de tweede laag. Oké, voor jou lijkt zich echt zo hard. Hoe nee, doe je al niet gevallen. Ik moet er even over springen. Ik ren onder jou, dus wow. Ik ga mensen heel hard dik afsnijden. Kan je met dubbel jump eigenlijk naar een Ik moet even op de tweede laag. Nee, echt zielig zijn sommige mensen. Ja, echt op de 4e laag of zo. Wow, er zijn nu al 2 mensen dood. Dat vind ik aardig knap. Welke laag zit jij? Nee, dit is echt shitpotjes, hè. Ik val de hele tijd over. Nee! Oh. Nee! Lekker! Ik zag je vallen. Ja, ik dacht al 5 lagen! Zo! Maar dat is een winterkoren vallen. Ik ga gewoon even rustig lopen, hoor. Ja, dat is gewoon super oneerlijk. Dat moet ze echt uitstellen dat je zoveel lagen kan vallen hoor. Ja, het leven is niet altijd even leuk, hè. Dat er gewoon 10 seconden of zo 5 seconden onder je geen blok. Ja, poep, ben ik weer een blokje gevallen. Wow! Nee! Poep, de mensen zijn oneerlijk. Nee, Dave, jij bent oneerlijk, want jij vindt alles oneerlijk. Jij vindt iedereen een lekker. Vind je zelf zelfs een... Oh nee, ik ben op de laagste laag. Ik op de ene laagste. Als jij hier naar beneden valt, dan ga je kapot afsnijden. Leuk niet. Ik heb echt nog nooit een beetje gewonnen. Holy shit! Tussen. Deze is weer even aan te stellen. Oh, er zijn nog maar 4 mensen, hè? Nee! Jij bent de enige met iemand anders, hè? Nee! Wat voor je, joh? Oké, kom, we gaan in. 12 mensen. Ja, nee, 5-2. Ja, maar. Ik zie helemaal niks. Mm, Even bij die andere denken. Hey, 2-0! 2-0! Wij kunnen precies joinen als er niet veel mensen joinen. Hè? En dan precies 1 seconde later joinen opeens heel veel mensen. Oh, mensen. Ik join in de mensen Roblox. Je moet toch VIP joinen, er zijn alle mensen erin. Hè? Je hebt maar 11, dat vind ik wel raar. Omdat er een VIP moet joinen. De laatste is voor een VIP. Echt? Ja, en er is VIP gejoind.
Oké, Dat is dus geen VIP. weet ik. Laatste hoeft niet altijd fit te zijn. Hè? Niet bij 12. Oké, ren. Zoek je eigen plekje, Ren van mensen weg. Enige tip die ik jullie kan geven als je... Ja, echt mensen. Ik vind sommige mensen zo zielig. Gaan ze expres voor je lopen. Dat ze weten... Oh, die dubbeltje heeft mij gered, hè? Nee, ga weg, man. Oh, we hebben één toch op de eerste laag. Oh, iemand anders nog. Ja, het sowieso zoveel lager naar beneden. Ik ga gewoon een rijtje maken. Dat jullie... Ja, als je ja. valt... Oh, Dave. Je zielig, hè? Alle mensen gaan... Ik zit er om de rand te lopen. Gaan alle mensen expres langs lopen dat ik helemaal nergens meer kan. Even, ik ben echt zo goed nu. Ik ben de enige op de tweede laag nog, hè? Nee! Allemaal lagen met naar beneden gevallen. Nu ga ik gewoon dik sprinten van plaats. Ik zit te lopen. Nee, ja. Kijk eens, Dave, dit is nou... Nee! Ik ben echt niet in één keer naar de vijfde laag naar beneden gevallen. Kijk dan, ik zit helemaal aan de zijkant aan het lopen. Waar ben jij? Jij zit voor maar één laag boven mij. Oké, vorige potje kon ik wel... Oh, jij bent onder mij. En wat nou als precies gevallen waar jij loopt? Haha. Flauw, dan gaat hij voor me zitten springen, die zicht. Haha, gaat hij nog een laag. Wat ik 2 dagen naar beneden lekker. Eva, waarom zeg ik Eva? Ja, ik heb het Dave. Mijn zus heet Eva. Nee, je zus heet Poel. Oh nee, ren. Oh nee, ik zit op dezelfde laag met jou. Als je nu naar beneden valt, even direct 2 lagen. Oké, even niet elkaar irriteren nu, hè. Doei. 3 mensen. Ik ook. Oh, hoor. Ja. Oh, oké, we gaan nog een potje doen, hè. Ben je helemaal klaar mee? Ik ben helemaal klaar, maar nu wil ik echt winnen. Ja, oké, nee, we zitten in een andere lobby. Ik zit in lobby 1. Allemaal 1. Oké, ik zit ook in lobby 1. Oké, jij doet die, ik doe dit woord. Ren mee! Doei! Oké. Oh, we hebben nog tijd voor denk ik 2 potjes. Hoe zijn we aan het opnemen? Ik denk wel 20 minuten. Meer. Half uur. Dat potje van Elimination Kingdom was zo kort. Echt waar, hè? Maar was zo leuk. Ja, totdat die honden. Je ziet het hele potje jongens. Wat? Poepin Bloemniska! Vind jij van Muska aardig? Ja, van nee, ja. Ik vind haar aardig, ik vind haar niet lekker. Yo, heel veel mensen rennen echt in elkaar. Ik ben nog steeds op de eerste laag. Je irriteert me. Je hebt mij Ik ben nu op de derde laag gevallen, weet je. Hij moet je echt niet aanstellen, hoor. Holy shit, zag je dat? Nee, ga weg meneer. Nee, iemand anders. Moet ik dood zijn? Ja, voor mij mag je best zo dood zijn. Ik ga rijtjes rennen, dat is heel fijn. Nee. Wat bedoel je met rijtjes rennen? Kijk, gewoon de hele tijd op 1 lijn. Ik ben als enige nog op de tweede laag, hè? Oei, door jou ben je wel van de eerste laag. Door mij hè, ben je van de eerste laag afgevallen. Ja, dat is echt stom. Nee, dat is niet stom, dat is aardig. Hè? Dus, en we gaan zaterdag ook het is er. Op de ene laagste laag, van de tweede laag meteen en de ene laagste laag. Holy shit. Holy shit. Dat was... Nee. Wow, wat ben ik? Nee, de laagste. Oh, nog de ene laagste laag. Nu pas, dus je zat op de derde laag. Nee, je moet op de allerlaatste laag. Oh, je gaat dood. Er zijn nu al mensen dood. Ja, vind je het gek joh, ik zit ook op de laatste laag. Ik ga pas opruimen als mijn vader eraan komt. Nee, ik ben dood. Leef je nog? Ja, leef, ik sta voor je nu hè. Ik ga nu oefenen, Dun.
Kijk eens deze. Ik ben zo goed hierin. Ja, jij gaat. Kijk dan, ik ben zo goed hierin, ik kan vliegen. Ga snel dezelfde wereld joinen in dat hoekje. Dit is echt irritant dat je meteen van oh, Nee, ga snel maar op. Lobby 1. Nee. Ik ben in lobby 1, jij niet. Je snel in het hoekje. Nee, laat me. Zoek hier ook even op een bord. Dan niks. Ga naar het tweede bord. 1-0. Ga naar het tweede bord. Ik was wel met 12 mensen hoor. Wat is TNT-tag? Tag. Kijk, volgende bord. Dat is saai. Ik weet niet hoe het moet. Ik heb 1 keer gespeeld, ik snap geen ene hond. Ik ook niet. Ik snap er ook helemaal niks van. Moet je mensen taggen of zo? Ja. Ik ga weer even terug naar het eerste bord. Yo, ik heb 403 coins. Ik heb er 6. Ik ga kijken of ik iets kan kopen. V plus. Double jump. Drinkable speed potion of slow potion? Slecht. Dan moet je per se opdrinken en dan val je meteen weer. Repulsen, wat zijn repulsen? Dat is allemaal voor dinges? Nog steeds niet. Ik ga even een paar ik heb net een double jump gekocht. Ik ga even bij double jump? Wat bedoel je? Oh, maar... Ja, nu heb ik 2 double jumps op een potje. Ja, 3-1. Ajo! Ja, nu heb ik 2 double jumps, hè. Doe dus? Nee, nu kan het niet, hè. Ik ga het hele doen als je het als je een potje. Kost je wel 100 coins, hè. Waarom is het wel? Dat is echt geld verspillen. Ja, weet ik. Ja, als je het 1 keer gebruikt. Maar ik moet nu even helpen onthouden. Je krijgt altijd 1 dubbel jump aan het begin van het potje. Dus eigenlijk kost je hele dubbel als je eigenlijk... Wij gaan dansen en wij gaan springen. Je moet elk toetje krijgt niet 2 jumps dan. 1, zei ik. Ja. Maar dat is maar 1 maal. Elk toetje krijg je echt 100 euro. Ja, dat is wel waar. Nou, ik zou niet voor 100 euro, ik bedoel voor 100 coins willen dan dubbel jumpen. Ik gebruik toch bijna nooit een hele geschiedenis van TNT erin. Je ziet, ik heb 2 double jumps kan ik gebruiken. Wij gaan dansen en wij gaan springen, die nu echt niet lang meer. Nee, Tom! Wat is er? Jij bent dubbel jump aan het verspillen! Ik heb helemaal geen dubbel jump gedaan. Jij bent geen voorgelopen! Oh nee. Oh, ik lek echt hard! Ik kan niet en dat vind ik heel erg fijn. Nee! Oh, niet! Nee, ik ga helemaal voor me lopen! Oh, maar de double jump kan toch bijna niks hoor. Ik ga lekker sprinten van laat slow lekker slow lopen. Ik ben nu op de 3e laag. Nee, ik ben op de 4e laag. Woe! Ik doe gewoon even YOLO double jump. Ik heb nu echt, er zijn nog maar 4 spelers. Ik bedoel 4 coins hè. Echt hè. Weet je wat ik zielig vind? Mensen die gewoon voor je gaan lopen dan. Ja, het klinkt ook raar, dat zie je. Dat doe je ook bij mij. Ja, alleen jij bent Dave hè. Dat mag. Je mag altijd. Hey, want als je Dave ziet op de server, hè, ga lekker treiteren. Maar als je mij ziet, ik heb Tom Cruise niet treiteren, want je weet het, ik ga problemen, grapje. Ik ga het er ook gewoon. Nee, mijn butt. Ah, jibbidi. Oh, ik zie nu echt springactie uit te voeren. We zien mij dan. Ja, maar Dave, jij doet sowieso niks. Ik heb zo'n geluk gehad. Ik ga weer naar super veel lagen naar beneden. Nee, val ik nog op het... Ja, ik was op dezelfde laag bij jou. Ik ben naar je toe rennen. Hij komt, mijn vader komt me ophalen. Toch is het goed. Ik heb de 2 laag zo. Kijk, ik doe het even voor, hè. Ik doe die zo lekker... Nee. Ik wil lekker... Nee, de hel, hou je mond. Ja, er zijn nog 2 players. En wie gaat er weer met Tom? Er zijn er 2 players. Ja. Nee. Kijk, ik zal hier doen. Ik sprong zo. Dave, ik ga het nog een keer doen. We hebben nog tijd. Welke lobby zit jij? Snel kijken. Ik ga naar 1. Ik ga naar 1. Ik ga dezelfde kijken of hier iets is. Hoe is het TNT? Oké, heel snel zoeken. Of je alle snel zoeken. Ja. We hebben er heel veel
mensen nu echt massaal gaan joinen. En daar zit even weer een nieuwe parodie. Mijn heel lelijk. Hoe heet dat? Mijn Maar hoe heet dat? diamant. Mijn diamant. Daar zit deze Minecraft zonder mijn diamant. Sommige echt. Die blokjes laden die vond ik heel slecht als kind nog zijn. Slecht? Die was goed. En jongens, welke kanalen vinden jullie leuk en wat willen jullie dat wij gaan doen? Ik weet dat ik zoveel herhaal. Laat natuurlijk een abonneren even en laat een duimpje achter, dankjewel. Hoela hoela. Ja, we zijn nog niet afgelopen hoor, dat was maar een grapje. We gaan nog natuurlijk verder, we gaan pas afgelopen tot mijn moeder op mijn bed zit. Ik bedoel, tot mijn vader me ophaalt. Net als je vader dood is. Nee, dat is niet aardig bij jou, lief. Er vallen serieus nu echt al mensen in de We gaan wachten tot wij twee dood zijn. Nee! Oh, er iemand rende in me, hè? Jij rende voor me, grapje. Ja. Oh! Skills! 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 Nee, ik viel die open. Oh, nee. Het is zo, het is zo. Wat zeg je dat? Wat? Ik moet echt terug in de video kijken. Ja, ik heb 2 keer dubbel jump nu, hè? Heb je dat voor oneindigheid dan? Als het zo is, hè? Als ik jou wel zo kopen. Ja, dan heb ik wel 3 kopen, wel 50 of zo. Ja, dan kan je de hele tijd dubbel jump doen. Dan ga je dubbel jumpend ga je winnen. Ja, ik heb ook iemand gezien die de hele tijd net in de vuur en ik ben dubbel jumpen. Zoef, en ik net of je flyhack had. Ik ging alleen maar dubbel jumpen, zo doef, doef. Ja, het heeft wel van jij rent zelfs onder mij, hè? Oh, nu ren ik onder jou. Nee, oef. Ben je nog laag onder mij? Ja. Oh, dat is fake. Oh nee, ja, hier ben je. Hey, lief. Ingevallen. Wie? Jij. Nee, natuurlijk niet. Ik val nooit. Zeg mij! Ik heb helemaal een hele toetsenbord kapot spacen. Stuur je bijna door mij. Nee, dat niet. Ik val nooit. Ja, nee. Ik doe hem net wel. In de vorige potje. Het was niet. Hè? Nee, dat is echt raar. Er zat niemand voor mij en in één keer viel ik naar beneden. Dat heb ik ook wel een keer Als een blokje gewoon in één keer weg. Wat? Zag je dat? Ik zat te kijken, Tom. Nee, ik ga niet kijken. Ik zat gewoon op deze laag. Kijk, ik heb gewonnen! Tom, kijk, ik zat op deze laag en deze laag. Ik ga aan dansen! Ik zat op ik zat en ik heb gewonnen! Tom, ik zat voor de vier. Ik heb gewonnen! Ik heb gewonnen! Ik heb gewonnen! Ik heb gewonnen! Jippie! Ik heb gewonnen! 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 Ik was gewonnen!